Je krijgt kortom gewoon een fijner rijdende auto. Fijner, in dit geval sportiever, dynamischer. De Cupra Terramar. Daar gaan we het zo direct uitgebreid over hebben. Maar het gebeurt natuurlijk niet dagelijks dat we op een kombaan als deze staan. En ik ga eigenlijk even kijken hoe hoog we komen. Dit is de kombaan Sitges Terramar. Hé, hey, vandaar hè. Jullie begrijpen het. Die is, mocht je zoiets hebben, god, dat beeld dat schudt ook een beetje. Dat is dus de cameraman die ook omhoog tracht te lopen. Hoger dan dit komen we niet, Hessel. Is onwaarschijnlijk, hè? Ze hebben hier dus lang geleden gereest. Om precies te zijn, 101 jaar geleden werd hier de Grand Prix van Spanje gehouden. 101 jaar geleden. Hier door het veld. Je ziet hem daar nog lopen, die kombaan. 2 kilometer was die. En dan jankten ze hier met die vooroorlogse racers rond. Onwaarschijnlijk. Een banking zoals je eigenlijk nergens tegenkomt. Dit was in de tijd van Brooklands en Monza. Daarvoor werd ook gereced, maar dan racen ze gewoon van de ene stad naar de andere stad. Zo ging dat in die tijd. Maar goed, dat werd gevaarlijk. En toen bedachten er wat mensen als we dat nou eens op een afgesloten plek doen. En dan met van die hoge bochten kunnen we lekker vaart maken. Nou, dat gebeurde. Uiteindelijk werd ook dat anders. En werden het gewone circuits, à la Zandvoort, met heel veel bochten. Tot zover de Circuits of the Past. Het is gewoon toegankelijk, hè? Als je hier een keer bent in Barcelona, moet je een klein beetje naar het zuiden rijden, naar Sitges. En daar een stukje het binnenland in. En dan vind je de Terramar Circuit. Deze, daar gaat het eventjes om. De Cupra Terramar. Weet je wat we gaan doen? Dit presenteert zo beroerd. Ik ga instappen, ga een rondje rijden. Neem ik jullie even mee. Niet de hele tijd rondjes rijden over deze kombaan, want deze auto is niet per se bedacht voor een kombaan. Maar ik ga toch één keer even laten zien hoe dat is als je dus helemaal tot boven komt. Dat is echt serieus, serieus snel naar beneden. Maar je moet eigenlijk zo hard als het kan gaan op zo'n kombaan, want ja, dan kom je eigenlijk vanzelf bovenin terecht. De jongens zijn ook allemaal aan het filmen hier. Hij heeft andere dempers, onder andere. Dat is een van de grote verschillen tussen de Terramar en bijvoorbeeld de Volkswagen Tiguan, waar die natuurlijk de technische architectuur van deelt. En die dempers die maken die auto's echt, echt anders rijdend, alleen ze maken hem ook wat harder. En als we dan hier over de betonplaten van Sitges Terramar rijden, dan komt niet het beste naar boven van de auto. Dus dat is wel grappig. Ze lanceren hem op een plek waar die eigenlijk niks te doen heeft. Dat geldt overigens voor alle auto's, hè? Het is hier zo stuk, het is hier zo kapot, met gaten erin, met grind, weet ik het wel. Weet je wat we doen? We gaan er vanaf en we gaan even de openbare weg op, daar waar die hoort. Het is toch een tamelijk wonderlijke situatie, hè? Rond dat merk Cupra en Seat. Heel lang geleden, toen waren we hier voor de introductie van de Seat Ibiza Cupra. En die auto die werd geproduceerd in Martorell, daar werd de gewone Ibiza gebouwd. En die trokken ze dan van de band en dan lasten ze dat hele, die hele carrosserie, lasten ze door. En kregen andere wielophanging, een andere aandrijflijn. En dan werd het een Ibiza Cupra. Zo ging dat toen. Dat waren echt unieke autootjes. Als je er eentje hebt, bewaar hem. Dat zijn bijzondere karretjes en uiteindelijk evolueerde die naam in een merk. En wat is er dan van Seat? Nou, zeggen ze hier in de omgeving van Barcelona. Seat, dat komt allemaal wel goed hoor, want de Arona en de Ibiza krijgen een facelift. Staan er heel veel nieuwe modellen op de rol? Ik weet het niet. Ik zeg niet per se dat het verdwijnt hoor. Feit is dat er meer Seats dan Cupras worden geproduceerd en verkocht.
Dus het merk heeft bestaan, zegt ze. Seat gaan ze veel meer neerzetten als value for money. Budget is een ander woord daarvoor. He, onderaan de ladder, Skoda, Volkswagen, Audi, Cupra, noem ze maar op. En dan onderaan heb je Seat. Dan krijg je het meest voor je minste euro's. Nou, dat is natuurlijk ook wat waard. En dit merk, dat Cupra, dat gaat ver weg. Dat gaat alle kanten op. Zelfs naar Amerika. Ja, waar Volkswagen natuurlijk een draai om de oren heeft gehad met Dieselgate. En daar gaan ze Cupra neerzetten als merk, als hip. Jeugdig merk, zo'n tribe merk, daar wil je bij horen. Mexico verkopen ze het ook, China dan weer niet. En het gekke is, de Tafascan, waar we niet in zitten, maar de Tafascan wordt weer in China geproduceerd. Maar die komt dan weer deze kant op. Nou ja, een mondiale gedachte, kortom, achter dit merk. In Nederland is Cupra is geëlektrificeerd, dus altijd met een kabeltje. Dan wel een klein accutje en een benzinemotor, wat we in deze Terramar hebben. Dan wel volledig geëlektrificeerd. In dit geval twee versies. We hebben een 204 pk of een 272 pk in Nederland. 1.5 viercilindertje met een 20 kWh accutje erachter, die afkomstig is uit China van Cattle, C-A-T-L. En die zorgt er dan voor, als je een beetje fatsoenlijk met je rechtervoet omgaat, dat je een kilometertje of 120 elektrisch komt ver. Nou, misschien niet helemaal, maar 100 zeker. Of 90, of misschien 80. Maar in elk geval heel veel meer dan de gemiddelde aantal kilometers die de Nederlander rijdt. Dat zijn er namelijk 35. Ik denk de auto dat wij niet stoppen, omdat ik lekker met jullie zit te kletsen. Maar stop gewoon. Dat is ook wel weer veiligheid. Hè. Trekt even de gordel vast, piept eventjes en zo. Komt helemaal goed, geen stress. Ja, dus hybride aandrijflijnen en niet meer dan dat. Maar dan is het eigenlijk wel een mooi programma dat ze bij Cupra leveren. Binnenkort komt de ID2-achtige versie, die ook als Cupra komt, als eerste. Ze gaan dat hier in Barcelona produceren en Cupra krijgt de aftrap met dat model. Dan heb je natuurlijk de Born en dan de Tafascan en deze nog. En zo komen er steeds meer. En zo wordt dat merk Cupra volwaardig. Ja, daar wil je een beetje bij horen. Hè? Dat is, het zit allemaal van die grappige marketinggedachten achter. Hè? Cupra Garages, net als Morris Garages MG, heel lang geleden. Nou, dat hebben ze in Nederland ook. Inmiddels hebben ze een stuk of 10 van die plekken waar je een Cupra kan uitkiezen. Het is een jeugdig merk. Ik vind het best leuk. Kost €50.000. In geval van de basisversie. Ik weet niet of dat per se een jeugdige prijs is. Mag je zelf wel voordelen. Ja, en een beetje meer kan ook, richting de €60.000. Dan heb je de versie met 272 pk en Akebono remmen. Hey, Japans topremmen vinden ze zelf bij Cupra. En ik ben ermee aan de gang gegaan. Dat ding remt inderdaad hartstikke mooi. Ze zijn heel trots erop. En ze zijn sowieso trots op de mogelijkheden die ze gecreëerd hebben om die auto beter te laten rijden. Want je moet je voorstellen, daar bij die grote Volkswagen groep hebben ze dan een soort format. En dat format in dit geval is dit platform. En daar mag je dan als automerk Audi, Seat, Volkswagen, noem ze allemaal maar op, mogen ze daar binnen dat format mogen ze een auto ontwerpen. Ja, en bij Cupra willen ze sportief maken. En dan kregen ze een partij gezeur mee, jongen. Want het was te sportief. Nee, dat kon niet. En dat kon niet. Nou, en uiteindelijk hebben ze toch het een en ander voor elkaar gekregen wat de rest niet voor elkaar heeft gekregen. Hij staat ten opzichte van alle andere modellen binnen de Volkswagen groep die op dit platform staan 10 mm lager. 10 mm is behoorlijk wat. En dan heeft hij eventueel optioneel die remmen. Dan heeft hij andere dempers. Als je voor die remmen gaat, voor die gekke Japanse remmen, dan heb je ook een iets andere wielgeometrie. De wielstand is een klein beetje anders. Je krijgt kortom gewoon een fijner rijdende auto. Fijner, in dit geval sportiever, dynamischer. Goed, genoeg geluld over de Cupra Terramar. Weet je wat we gaan doen? We gaan nog heel even terug. Ja, ik bedoel, hoe vaak kun je nou op een historische combaan komen van 100 jaar oud? We gaan nog heel even terug. Lopen even een rondje om de Terramar en even nog een paar feitjes over dat circuitje. Voorstellen, die Louis Swarovski. Ik kende hem ook niet, maar dat was een coureur uit de jaren 20. Die heeft hier destijds het record neergezet. Die
pakte die combaan helemaal bovenlangs in een Miller 122 en dan reed hij hier in ongeveer 46 seconden rond. 46 seconden, 2 kilometer. En het gekke is, er zijn natuurlijk meer kombanen. Dan heb je hier een kom en een rechtstuk en daar een kom en weer een rechtstuk. Nou, hier gaat het een beetje anders. Die kom die hangt helemaal tegen de heuvel aan daar. En vervolgens krijg je een rechtstuk, wat helemaal geen rechtstuk is. Daar zit ook nog weer een bocht in. Genoeg over Sitges Terramar. Dit is de Cupra Terramar. En dat is toch wel een gek verhaal eigenlijk, hè? Zo merk als Cupra. En die hebben dan de techniek van de Volkswagen groep, zoals dat voor alle merken geldt natuurlijk. En dan heb je een Audi Q3 en je hebt een Volkswagen Tiguan. En bij Cupra mogen ze ook hun variant maken. Ze zijn constant als laatste, hè? Denk bijvoorbeeld aan de Audi Q4, de Volkswagen ID4, de Skoda Enyaq. Oh ja, en dan mag Seat een Tafascan maken met een volledig elektrische aandrijflijn. Nou, ze staan elke keer als laatste in het rijtje. En vervolgens doen ze het, in mijn optiek, visueel het best. Want die Tafascan, dat is een gaaf ding om te zien. En deze, de Terramar, is iets minder uitgesproken. Maar toch met die typische Cupra-detaillering. Hè? Met die wielen, met dat, ja, wat is het? Het is een soort, weet ik veel, een rare, aparte kleur. Maar dat zie je eigenlijk overal terugkomen. Dit is typisch Cupra. Ja, ook natuurlijk weer in de naamvoering. Dikke dakspoiler. Het oogt sportief, er zit dynamiek in, maar het moet vooral beleving creëren. Als je in een Cupra rijdt, dan hou je van autorijden. Dat is eigenlijk het idee achter dit merk. Beetje marketing, oké, maar visueel aantrekkelijk. Toch weer knap, hè, dat ze daar bij Cupra toch voor elkaar hebben gekregen om... Hè, ze maken gebruik van allemaal dezelfde spullen. Dit scherm natuurlijk, de menustructuur, heel de bende is gewoon van de Volkswagen groep. Maar door de icoontjes anders te maken, andere kleurtjes, heb je toch het gevoel dat het anders is. Hetzelfde geldt voor het scherm waar je naar kijkt. Voor het stuurwiel ook, de knopjes zitten op dezelfde plek. Maar door de randjes te voorzien van koper, wat je dus ook ziet in die wielen en wat je ook hier binnenin ziet... De ene vindt het kitsch, ik vind het eigenlijk wel heel leuk. Het is anders. Ja, nee, dat is volgens mij precies de bedoeling. Het moet dynamisch zijn, het moet een beetje sportief zijn, het moet jeugdig zijn. Ze hebben het de hele tijd maar over die tribe, die stammen, je wil erbij horen. Grappig gedaan. Hij heeft niet dat hele extreem dynamische wat die Tafascan heeft. Met die spider die dan zo helemaal naar binnen loopt. Dat is een soort middentunnel, maar ik vind het zonder meer leuk. En als je nou kan kiezen tussen een Volkswagen Tiguan of deze. Ja, als je stoffig bent, 70 plus, je zit eigenlijk al een beetje in een doodlopende straat, dan zou het kunnen zijn dat je misschien toch voor die Volkswagen gaat. Ik probeer niet te polariseren of zoiets, hè? Helemaal niet. Maar doe jezelf een plezier, man. Ik ga voor deze. Veel leuker. Thank you.